Waarom zou ik mijn zoon of dochter naar het lyceum in Genk sturen? Omdat ik denk dat het lyceum een warme school is die tijd neemt voor elk individu. Een mooie groene campus waar je fijn tot rust kunt komen en waar de leerlingen ook hun tijd vinden om tot rust te kunnen komen. Ik merk vandaag de dag dat heel veel leerlingen door de jachtige maatschappij, het gebruik van gsm, social media, weinig tijd hebben voor zichzelf. En wij vinden dat heel belangrijk dat wij kleinschalig eigenlijk beginnen om zo een warme school te worden en in te zetten op dat psychosociale welbevinden. Hoe doen we dat concreet? Wel, we proberen eigenlijk een omgeving te creëren die veilig is voor leerlingen, maar ook voor leerkrachten. Waardoor je eigenlijk een groep krijgt, een school krijgt die de warmte uitstraalt, waarin iedereen zich op zijn gemak voelt, waar iedereen thuis is en waar iedereen zich kan uiten op zijn of haar manier. Enkele van onze belangrijke initiatieven zijn onder meer het inrichten van een palettenlounge, die heel toegankelijk is om te relaxen, om te laidbacken door de leerlingen en voor de leerlingen. Nog een project is de snoezelruimte, de time-out ruimte, waar dat leerlingen zich even kunnen terugtrekken wanneer een emmertje eventjes overloopt. Een lunchwandeling, waar dat de leerlingen eigenlijk kunnen genieten van onze mooie groene omgeving en een boswandeling die even hun verstand op nul zet, even gedachten vrijmaakt. Wij kiezen er als school voor om gsm-gebruik niet toe te laten tijdens de speeltijd. Waarom niet? Omdat we het belangrijk vinden dat leerlingen terug met elkaar leren praten. Gewoon echt sociaal contact in plaats van schermzombies, zoals je je wel kunt voorstellen. Voor didactische doeleinden laten we dat natuurlijk wel toe. Kahoot, quiz in de klas. Dat is bijvoorbeeld een voorbeeld waarvoor de leerlingen wel een gsm mogen gebruiken.